Het RIVM had bekendmaken dat BN en jongeren vanaf 29 april weer organiseert boetensporten mei. En skielervereniging It's in de Westerheen begint dan ook weer met hun trainingen tot 18 uur. Morgen beginnen we weer en het is vooral het eerste uur is al je band onder de 12 uur. Dus eigenlijk kunnen we dat gewoon, want dat we oors ik toch alleen nog door het noos is maar wel dat er iets meer wisseling zit tussen de uren, zodat de mensen net hier ook kort in komen. En thuis maken ze de skilers aan en thuis de skilers weer uit, zodat je net te druk is. Als het heel vol wordt, dan zit toch wel 30 tot 40 bankjes op het eerste uur verwacht je. Per week hebben we een training maken. Ben je met de trainers bij elkaar en hebben we dus maar al je trainingen filmen, zodat ik dus wat waan kunnen. En oral weekend ben we begonnen met challenges. Want ja, het is toch ook wel leuk om ze een beetje uit te dagen en hebben we al je core stability, skilleroefening en dan ja, dat kon ik mooi thuis doen. En wat zijn nou de beste oefeningen om te doen? Ja, toch wel skilleren zelfs, want ik is gewoon boet nu skilleren. En ja, die bovenbeen trainen, dus mooi in de skielerhouding zitten en gewoon ja, goed in best wel vooral ik en plezier ha. Maar wat maakt deze sport nou zo corona-proof? Het is boeten, dus dat scheelt ik al een heel soort. En dan was gewoon een baan. Als je de piste, werden we een heel soort op trainen kunnen. En gewoon de 400 meter baan en de 1200. Dus we hadden dus maar heel veel opties en ja, een heel groot complex werd op trainen kunnen. Nou, ik is eigenlijk gewoon komen of even een mailtje sturen naar je skielervereniging It's. Zit wel op de site hoe het erbij komen is. En dan is dus als lid, is nooit gewoon lid worden. En ga sowieso in je proefles. En als die proefles heel leuk vindt, dan kies ik een proeflidmaatschap. Dat is via 4 keer, het is een liedse vergoeding. En daarna als het echt denkt van ja, ik wil leren skileren, dan kies ik gewoon lid worden bij u. Via de jongste jeugd is van kwartier 6 tot kwartier 7. Dan is de oudere jeugd, dat is dan van 12 tot mei 18. Is van kwartier 7 tot ongeveer 11 en En ja, senioren kunnen in de coronatijd nou net trainen, maar na de coronatijd is natuurlijk iedereen welkom bij u. Dus dan kan die gewoon mooi mij skileren. Heb ik al je verschillende niveaus. Hartstikke leuk. De trainster zou zelf nog een paar tips voor iedereen die thuis aan het skileren is. Ten eerste altijd goede bescherming. Dus een helm dragen en knibbelbescherming, handbescherming. En sowieso als eerste oefen je het remje. Want ja, als wel heel snel is, remmen is gewoon heel belangrijk. Ja, een draaienhoekje ervoor te zetten en dan toch stappen of ervoor het slepen. En als een remblokje haast op de skilers, is mooi met het remblokje remmen. En voor de rest, een beetje trollen knibbels en gewoon proberen slagen te maken. Maar zelfs heel veel oefenen, dan lukt het vanzelf uiteindelijk wel.